Welcome to the short report from the Model Train Exposition MobExpo, which took place on the 18th and 19th April 2026 in St. Nicholas, Belgium. In this short video, you can see the amazing layouts that were prepared by the modelers, the various trains, and also different things that were able to be bought at this fair. I hope you enjoyed and please subscribe. Die hond in de buitenlucht. De kat op het onderhok, de hond in de deur. Ja. Dat zure vlees, dat is wel een stuk. Hier, lekker nieuwtje eraan. Hier. Leuke stad op Leuven. Ja. Ja, hier is het heel... Het is heel leeg. Weinig te beleven. Gisteren was best redelijk.
natuurlijk, ja joh. Ja, dat heeft wel. Maar dat hebben we nog niet vinden. We gaan zien plus, meer pakken dan we gaan tussen op de vader. Ja, maar. Kun je dat glas wel? Die gaat die nou verwerken? Ja, dat was weer een Gedetoneerd? Afplakken dan. dat kabinetje dat er was, maar dat kan voor het rijden. Maar dat glas van binnen is dat geen volledig cabine met glas? Oh, dat is al zo lang geleden, hè. Een rondje rijden. Ik heb niet meer weet.
Maar dat kabinetje dat er wel wat van. Ja, dat gaat er alleen af, hè? Ja, dat gaat er niet af, hè? Maar ja, dat weet ik. Nee, dat stelt dat dit is niet apart, dat je gaat te horen, dan zie je het heel dat je de keer afhaalt. Ja, Ja. ja. Zelfs als je ze elektrisch aansluit, heeft het nog altijd vast de nood, en dat kost een keer per seconde per 50 hertz. Dat is toch nog goed. Met zo'n koude aanplakken, dat zou er niet boos van gaan. Kan ook eens gestabiliseerd door voeding. Ja, precies. Voilà. Misschien dat we van de mond, misschien weer de mannen van Amsterdam. Ja, misschien. Maar er is nog de Zwitserse circuit dat weet niet. Maar dat is nog niet vanaf zeker goed. Ja, ja, niet aan de week. Voilà, dat weet ik. Nee, het is nog niet zo rond. Alle bomen, hele bomen, niet zoveel bomen. Een jaartje normaal en een jaartje soms dennenbomen met maanregels, bladeren, kleuren, mannen, heksen. Grote, maar helemaal niet.
solved. Mijn moeder. Jullie gaan er nog aan mannen en succes. Ja, dankjewel. Dankjewel. Ja, ik ga steeds aan wat is dat. Ik zal niet lanceren. Bedankt hè. Je wist hoe dat was van de fabriek, zijn elektrische mots van reguleren. En de wormwillen, die wormwillen die breken af, want dat is plastic. Dus die stond op de draaien, hoe ik die draaien,